Masturbatie is een normaal seksueel gedrag, maar kan, net als elk ander gedrag, leiden tot zowel psychologische als fysiologische onevenwichtigheden en bijwerkingen. Overmasturbatie zou 2 of meer keren per dag zijn. Verschillende artsen adviseren om de masturbatiefrequentie tot slechts 2 of 3 keer per week te beperken. En met een reden. Eerst moet je weten dat de interne lichaamstemperatuur stijgt met masturbatie. Dit is de reden waarom je na het masturberen nog meer warm of zelfs bezweet voelt. Volgens sommige bronnen, wanneer iemand ejaculeert, vindt er een complexe beweging van absorptie plaats. En door effect van de leegte probeert het zaadblaasje zich te vullen en wordt vochtige lucht geabsorbeerd door de penis, die later wordt geabsorbeerd via het zaadblaasje naar het lymfatisch systeem, dat bij de hersenen aankomt en een thermische schok en koude ruimtes tussen de hersencellen en cellen veroorzaakt. En dit beïnvloedt de normale en nerveuze normaliteit van de hersenen. Nu denk ik persoonlijk dat dit maar een absurd verhaal is, maar onthoud dat tegelijkertijd sperma ook DNA bevat, dat drager is van de erfelijke genetische code. En RNA dat enzymen, eiwitten, glycosiden, lecitine, calcium, fosfor, biologische zouten, testosteron enzovoort bevat. Wanneer ejaculatie wordt uitgevoerd, wordt een zeer klein percentage van deze componenten geëlimineerd uit het lichaam. Verlies van overmatige hoeveelheden calcium kan vermoeidheid en pijn in de botten veroorzaken en u moet de mineralen en voedingsstoffen aanvullen die tijdens elke ejaculatie in aanzienlijke hoeveelheden verloren gaan. Hetzij via een geschikt dieet, rijk aan deze mineralen, hetzij door middel van suppletie. Overmasturbatie, of beter gezegd over-ejaculatie, stimuleert parasympathische zenuwfuncties, wat resulteert in de overproductie van geslachtshormonen. DHT, acetylcholine, dopamine en serotonine. Abnormaal hoge niveaus van geslachtshormonen zorgen ervoor dat uw hersenen en bijnieren excessieve veranderingen in de lichaamschemie uitvoeren, met slechte bijwerkingen voor uw gezondheid. Een van de bijwerkingen van overdreven masturbatie is haarverlies. Volgens verschillende studies wordt er op het moment van ejaculatie een grotere hoeveelheid testosteron omgezet in DHT, een hormoon dat vrij agressief is voor de haarzakjes. Van dit hormoon is bekend dat het de grootte van de haarzakjes aantast en vermindert, en het wordt door de wetenschap beschouwd als één van de hoofdoorzaken van dunner wordend haar. Er is echter een groot verschil tussen seks en masturbatie en de manier waarop ons lichaam reageert in deze 2 verschillende situaties. Seks is veel intiemer en kan betrekking hebben op liefde, communicatie en de vreugde om plezier aan je partner te geven, terwijl masturbatie een daad van zelfliefde is, waarbij je normaal alleen bent met jezelf. Het lijkt erop dat niet alle orgasmen op dezelfde manier worden gecreëerd, zegt Tobias S. Keuler, MD, MPH, FACS, een universitair hoofddocent aan de Southern Illinois University School of Medicine in Springfield. Verschillende studies tonen aan dat geslachtsgemeenschap allerlei voordelen heeft voor mannen, voor uw bloeddruk, hart- en prostaatgezondheid en de bloedcirculatie. Er is ook waargenomen dat het de mogelijkheid geeft om pijn te verlichten en je slaap te verbeteren. Je zou denken dat masturberen dat ook zou zijn, maar volgens de professor is de samenstelling van het sperma anders als je masturbeert in plaats van seks te hebben, vanwege de verschillende situaties. Ons lichaam lijkt op een andere manier te reageren vanwege de verschillende mentale houding die je hebt als je alleen bent of met een partner. Dit betekent dat u zoveel kunt genieten van seks met uw partner als u wilt. Integendeel, mensen die te veel masturberen kunnen problemen ondervinden met concentratie en geheugen, wat een duidelijk teken is van overbelaste acetylcholine. Volgens sommige gezaghebbende bronnen kan teveel masturberen ook de motorische zenuwen en neuromusculaire uiteinden doen lekken, waardoor het wordt vervangen door teveel stressadrenaline, hetgeen geheugenverlies en gebrek aan concentratie is. Overmatige masturbatie kan ook leiden tot slechte concentratie, verslechterd gezichtsvermogen, stemmingswisselen, slaapstoornissen, angstgevoelens, stress en depressie. Daarom raad ik aan om het maximaal 3 keer per week te houden en beter als je het nog minder dan dat is. Vermijd ook om naar porno te kijken, omdat dit je focus en je aandacht zal stelen, waardoor je niet kunt concentreren op belangrijke aspecten van je leven en je er natuurlijk steeds meer van zult gaan masturberen, waardoor je een slaaf wordt. Oké, dat was alles voor de video. Als u haaruitval problemen heeft, vergeet dan niet om onze website te bezoeken waar wij een zeer effectief natuurlijk stopprogramma voor haaruitval hebben. Ik hoop dat je deze video leuk vond en vergeet niet je in te schrijven voor meer video's zoals deze. Dankjewel.